Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans la première leçon en ligne de français. Goeiedag iedereen en ik hoop dat echt alles goed gaat met jullie. Jullie zijn welkom op deze eerste online Franse les. Je vais essayer de vous expliquer quelque chose de contact 12. Ik ga jullie het een en het ander proberen uitleggen van contact 12. Et on va commencer avec le dialogue à la page 129. We beginnen met de dialogue op pagina 129. Je sais qu'on avait déjà fait ça avant le lockdown, mais je veux récapituler ça avec vous. We hebben dat al gedaan, ik weet het, voor de lockdown, maar ik zou dat toch graag met jullie nog eens willen herhalen, want ik vind dat toch wel heel belangrijk. Donc, vous prenez votre livre d'exercice à la page 129 et d'abord, on va écouter le dialogue et vous lisez avec moi. Donc, vous écoutez le dialogue et vous lisez en même temps. Contact 12. DVD. Quels sont tes loisirs? Qu'est-ce que tu aimes faire, Jérôme? J'aime regarder les sports à la télé. Puis, j'aime voir des DVD. Et ta sœur? Camille fait de la musique. Elle joue du piano. Elle voudrait encore faire du violon ou de la guitare. Camille chante aussi très bien. Et ton copain Thomas? Thomas, les sports et la musique, ce n'est pas son truc. Son hobby, c'est le dessin et la peinture. Salut Valentine, salut Salomé. Je fais une enquête sur les loisirs des jeunes. Quel est ton passe-temps préféré, Valentine? Tu le sais, Louis, je fais de la gym. Et rien d'autre? Si, chaque matin, je me lève très tôt. Avant de prendre une douche ou un bain, je fais un quart d'heure de jogging. Et toi, Salomé, c'est quoi ton hobby? Mon dada, c'est l'ordinateur. Je sors sur Internet, je chatte avec mes amis. Puis, je lis beaucoup de magazines. C'est génial, mon enquête est intéressante. Donc, maintenant, vous allez lire le dialogue en haute voix. 2 fois. Dus nu zou ik graag hebben dat jullie de dialoog luidop lezen. 2 keer. 2 keer de volledige dialoog luidop. Après avoir lu le dialogue 2 fois, vous prenez cet exercice ici. C'est l'exercice à la page 133. Et qu'est-ce que vous devez faire? Il y a des dessins. Il faut mettre les dessins dans le bon ordre. Donc, ici, vous avez le dessin A. Elle prépare le petit déjeuner. C'est la mère de Thomas. Et on doit mettre tous les dessins dans le même ordre. Excuse-moi, dans le bon ordre. Donc, qu'est-ce qu'elle fait quand elle se lève et qu'est-ce qu'elle fait à la fin de la journée? Dus de bedoeling is, je ziet hier allemaal prentjes met daaronder in het Frans geschreven wat de mama van Thomas doet en jullie moeten deze in de juiste volgorde plaatsen. Dus wat ze eerst doet een 1, wat ze daarna doet 2 enzovoort. Ik laat jullie even de oplossingen zien. Voilà. Donc, elle commence la journée par se lever. Ze begint de dag met op te staan, zoals iedereen. Puis, elle prépare le petit déjeuner. Ze maakt het ontbijt. Après, elle se lave. Daarna wast ze zich. Elle s'habille. Ze kleedt zich aan. Après, elle fait le ménage. Le ménage is het huishouden, dus ze doet alle huishoudelijke taken. Elle prépare le déjeuner. Ze maakt het ontbijt. Om eerlijk te zijn, deze had ik zelf omgewisseld, dus dat is ook helemaal niet zo erg als je dat ook had gedaan. Dus 5 en 6.
Het belangrijkste is dat je weet wat die Franse zinnetjes onderaan betekenen. Après, à 13h, om 1 uur, elle écoute le journal et la météo. Dus ze luistert naar het nieuws en naar het weerbericht. Puis, dans l'après-midi, elle aide son mari dans le magasin. Dus in de namiddag gaat ze haar man helpen in de winkel. Elle prépare le dîner. Dîner, aan dat woordje kon je het weten. En ook aan de klok. Ze maakt het avondeten klaar. Et puis le soir, elle regarde la télé. Dus 's avonds gaat ze naar televisie kijken. Et puis, je veux que vous complétez les exercices à la page 134. Donc, toute la page. Dus ik wil graag dat jullie de oefeningen volledig oplossen, pagina 134. Exercice 1, copie. Kopieer, schrijf gewoon alles over, de Franse zinnetjes correct over, ook de leestekens. 2, écris les expressions à la place exacte. Dus je hebt daar allemaal uitdrukkingen in het Frans. Je fais du dessin, je joue du violon enzovoort. En je plaatst die bij het juiste prentje. 3 et 4 sont des exercices sur les verbes. Donc le verbe lire et le verbe dire. Complète avec la bonne forme du verbe lire et dire. Dus 3 en 4 zijn gewoon oefeningen op de nieuwe werkwoorden die we geleerd hebben. Lire en dire. En die kan je opzoeken. Een paar pagina's ervoor staan die. Ik zal eventjes teruggaan. Voilà, hier staan ze. Dus als je ze nog niet kent, mag je gerust hier eens even kijken en vul deze werkwoorden correct in. Dan overloop ik nu even alle oefeningen. En laat ik jullie de oplossingen zien. De oefening van het kopiëren laat ik niet zien, want dat is gewoon net hetzelfde als de opgave natuurlijk. Dit is oefening 2. En dan oefening 3 en 4. Et puis pour terminer, je veux que vous preniez la page 133. Ik zou graag hebben als afsluiting dat jullie pagina 133 nemen. Ik weet, we hebben dit al eens gedaan voor de vakantie en ook voor de lockdown. Maar ik zou dit graag nog eens herhalen, want ik vind dit zeer belangrijk. Donc, ici on a les verbes pronominaux. De wederkerende werkwoorden zijn dat. Dat zijn werkwoorden, in Nederlands bestaan die ook. Zich wassen, zich aankleden enzovoort. Werkwoorden die met zich ervoor. En die worden dan vervoegd in het Nederlands. Ik was me. Jij wast je. Zij wast zich. Oké, enzovoort. Wel, dat is net hetzelfde in het Frans. Het enige verschil is, dus je moet, in het Nederlands zeg je bijvoorbeeld se lever, het werkwoord opstaan. In het Nederlands is dat gewoon ik sta op. Ik zal anders deze nemen, se laver, zich wassen. Ik was me. Zo zeggen we zeggen ik was en na de persoonsvorm komt er me. Jij wast je. Zij wassen zich enzovoort. Maar in het Frans is het je me lave. Tu te lave. Dus het wordt er nog eens voor het de persoonsvorm komt. Dus eerste persoon ik. En wij zeggen was me. Dit komt ervoor in het Frans. Dat heb ik al uitgelegd aan jullie. Je me lave. En dat is altijd hetzelfde. Je me lave. Tu te laves. Il, elle ou on se lave. Nous, nous lavons. Vous, vous lavez. Il ou elle se lave. En dit is altijd hetzelfde. Dit zie je. Het enige verschil, het enige wat kan variëren is als het een klinker is of een h muet, de h die we niet horen, zoals s'habiller, dan wordt het met een weglatingsteken geschreven. Je m'habille, tu t'habilles, enzovoort. Ja, ik wil dat jullie daar nog eens naar kijken. Ik denk dat we ook de oefening eronder gemaakt hebben, dat we die al gemaakt hebben. Ik laat anders toch eventjes nog de oplossingen zien. Wat ik wil is dat je dit werkwoord eens opschrijft, dus dat je de infinitief opschrijft op een kladblad en dat je dit eens zelf volledig probeert te vervoegen. Eerst door naar te kijken, eens over te schrijven en nadien zonder te kijken dat je die probeert op te lossen. Oké. Nog eventjes dit, maar dat weten jullie al.
De E staat groen gedrukt met een accent grave, omdat je hoort je me lève. Dat klinkt als een ei en je weet als een E, als die in het Frans als een ei klinkt, wordt daar een accent grave opgezet. Ja? Dus daar moet je wel op letten. Maar, nogmaals, lees ze eerst eens goed, de 3 werkwoorden. Schrijf de infinitief op een kladblad en probeer eens zelf het werkwoord te vervoegen. En zeer belangrijk, denk aan die wederkerigheid hier is, dus je me lave, en dat je die niet vergeet, dat je die correct opschrijft. Ik laat nog eventjes de oplossing zien van de oefening hieronder, voor de mensen die dat nog niet verbeterd hadden of nog niet opgelost hadden. En dan wens ik jullie veel succes met deze les en tot volgende week. Dag!